Goejoen, het is 12 januari. Welkom bij de eerste bient van dit jaar. Maar Joen om tafel. Burgemeester Gerard van Klaveren van Weststellingwerf. Hij weigert om te naar het eerste lipei aan te nemen. En hij gaat erover in debat met Rendert Algra. Hij is de vroegman van het Boen van Frieske Volgewachten. Nou, en als de crewdampen dan oplutsen binnen, dan vieren wij hier met Helena de Boer het 20e jaar van Pierboelo. Hoe gaat het met die vinger? Alles nou weer oer? Vreeg het Wikje? Ja, het is weer klaar. Ja, alleen had ik dit als assesseur met mijn band, denk ik, ja, een heks. En die zit in Amerika, dat klopt. In een stripverhaal. Maar er zit meer achter, hè? Maar de heks, zeg maar, die hier binnenkomt, die komt echt bij Dijwaai. Ja, nou ja, ik vind mezelf ik altijd wel het prototype van Wikje. De goeie heks. Maar ja, het leven is heel magisch. En dat vinden eigenlijk een soort goeie bandprogramma's ik altijd al. We hebben natuurlijk in het leven de sprookjes, de goeie verhalen. komt altijd iets in voor van een spanningsveld tussen goed en kweer. En dan is de heks vaak de kweerde heks natuurlijk. En ik dacht, nou, laat mij nou eens een goeie heks daar zetten. Ja. Dus hij is dit ontstaan. Ja, prachtig. Praten we de vierde roer hoe Pierboelo eigenlijk maar die hele lippen in elkaar griept. Ja. Maar daar waren ze dus nog meer. Nou, eerst even hoe nou het lipei-debat tussen deze mannen aan tafel. Het eerste ei is nog niet eens in zicht, maar de discussie over het lipei-zieken is zo'n vlienenweekend alweer volop aan de gang. De discussie over het eiziekje elke jaar is een haast lieke grote traditie aan het worden als het eiziekje zelfs. Burgemeester van Klaveren van Weststellingwerf stelt een die op de naïsreceptie, toch te sissen geen eerste lipei meer aan te nemen. Het tal lippen staat onder druk en er moet wat gebeuren, vindt hij. Die cijfers zijn veelzeggend en daar kun je niet omheen. Die cijfers kunnen niet worden genegeerd. En ik wil mijn ogen daar dan ook niet voor sluiten en besluit om vanaf dit voorjaar geen eerste kievitsei meer in ontvangst te willen nemen. De uitspraak wordt hem niet in dank aangenomen door de voorzitter van de Vogelwacht, Rendert Algra. Het is gebaseerd op de verkeerde gegevens en eigenlijk is het een slag in het gezicht, een slag voor de kop, kunnen we zeggen, voor onze naaiszwargers. Die elke keer weer in het spier binnen, 5000 man sterk. Om naaiszwarg te doen voor de gruidenvogels in Friesland. En dat eiziekje jeet er voor een heel groot pad van de naaiszwargers ook bij. De kwestie liep het Friesland te verdelen in twee kampen, de voor- en het zinstanders. Hoe hillig is een 150 jaar oude traditie? Ja, heren, welkom aan tafel. Nou, je zei bij ons voor de televisie, ik wilde wel in de debat gaan, maar dan ik in een programma live. Nou, dat kind, daarom ben je beide uitnodigen. In het filmpje zorgen we dat het vooral draait om de cijfers. Jou hebben cijfers, jou hebben cijfers. Ik jou weer 30 seconden nog even natuurlijk uit te lezen, voordat we echt met het debat beginnen. Wat zijn nou jouw cijfers waarop jou baseert dat je zegt, ik neem hem net meer aan? Ik heb mij gebaseerd op een tweetal rapporten. Het eerste rapport is het rapport van SOVON. Dat is een samenwerkingsverband van vogelonderzoekers in Nederland. Die hebben opdracht van de provincie Friesland om de stand van de weidevogels te monitoren. Specifiek natuurlijk de kieviet. Zijn ermee begonnen in 1996 en de reeks van 1996 tot 2013, de laatste cijfers die althans ik heb kunnen vinden op internet, die geven aan dat de stand met 3,5% per jaar achteruit gaat. Dat is de eerste reeks. De tweede reeks is over de laatste 10 jaar. Daar is het ietsje beter. Het was 3,5% teruggang per jaar. Het was de laatste 10 jaar 3,4%, maar je praat dus over hele kleine verschillen. Ja, daar baseer je jou dus Daar op. baseer ik me op. Er is nog een rapport wat van belang is in deze. Er wordt altijd beweerd dat de eerste legsels nauwelijks kans van slagen hebben. Er ligt een rapport, dat is geïnitieerd door het ministerie van LNV uit 2008 is dat. En daar staat onomwonden in dat met name de eerste legsels een veel betere kans van slagen hebben dan latere of nog latere legsels. Oké, helder. Daarmee kom je tot de conclusie, ik wil dat aannemen. Algra, die rapporten heb ik ook gelezen. Het binnen een heel soort, en het klopt wel wat je zei wat. In ieder geval, die waarom erin is heel duidelijk te zien. Nee, dat is, want wij leven geen appels met paren vergelijken, maar gewoon appels met appels. Dus dat SOVON-rapport wat de burgemeester aanhelt. Die getal door de lijsten van 1996 juist een delgang van de lip. Ja, flink, hè? Haast 50% onder. Een flinke delgang, alleen nog gekregen door de lijsten hier. En dan zien we naar de cijfers van 2008, 2009, dan juist een stabilisatie van de cijfers. En dat wijzen ik uw eigen tellingen wijzen dat uit. En daarom is het, ik krijg ze vreemd dat een burgemeester zei van in 2015
Ik zie naar de getallen en nu ben ik alarmeerd. Want de laatste jaren is het stabiel. En rent het dus net verder voorom. En dan is het heel spietig dat je krijgt nou die discussie. Wat is stabiel? Is dat stabiel als je ziek binnen? Dat je stabiel ziek binnen? Of wil je weer wat beter? Het is stabiel dat het net verder waarom rent. Als je juist naar de cijfers vanuit 2008. 2008 wie het 62. Dat betekent dat je op 100 begonnen bent. Dus in een jaar als 12. Waarom bent naar factor 62. Dus is haast op een held. En de jaren daarna is het altijd 54, 57, 53. En het laatste jaar vriend is zelfs 60. Dus de komst van 2008 62. Het wordt dus eindigt in 2014 op factor 6. Kijkers zo langzamerhand niet te volgen is, maar de letterlijke tekst uit het Sovon-rapport, de conclusie is over de laatste jaren, vanaf 2009 tot 2013, 4 jaar, het lijkt zich te stabiliseren. Niet meer dan dat. Het lijkt zich te stabiliseren. Er is nog geen sprake van verbetering. En overigens, wetenschappers baseren zich doorgaans op langere periodes dan over de laatste 3 jaar. En dat geeft Sovon ook aan, een reeks over 20 jaar. En een reeks over 10 jaar. Nou, maar Algra, Van Klaveren is een burgemeester, maar die heeft het goed voor met de lip. Die zei ik wil dat best graag horen. Ja, maar dat zou ze wijzen als het liphuiszieken invloed hier op de stand van de lip. En dat is nou correct net het geval. En die discussie hebben we hier. En wij hebben flink hier of 2 lijn opdracht doen om dat eens een keer te onderzoeken. En daarmee is het eerste echte inhoudelijke onderzoek geweest van is het nou vol zo dat het ijszieken invloed heeft of is het net zo dat hij invloed heeft. Nou, dat is een onderzoek van professor Idenburg worden. En daar hebben we hebben de conclusies gepresenteerd. Dat is die onderzoeker uit Canada? Dat is die Canadese onderzoeker. En wat zei hij? Het is verwaarloosbaar. En hij houdt dan aan, het heeft een invloed van 2000ste. Maar die 2000ste kan ze wel naar boven als een onder invloed. Ja. Dus eigenlijk is die invloed van het liphuisziekje, uw vrijwilligers die het veld in invloed dat zij negatief op lip hebben, is 0. Dat is verwaarloosbaar. Waarom leeuw je hem net? Nou, kijk, het is natuurlijk zo dat de situatie in Friesland fors veranderd is, zeg maar over de laatste reeks van 50 jaar. Hè. Met de komst van het gemaal in Staveren is Friesland flinker gaan malen. Dus Boetlon, zoals we dat vroeger kenden, land wat overstroomde en vernatte, dat is er niet meer. Vervolgens de intensiteit van het bedrijven van landbouw. Dat is ook een factor van belang. Maar juist dan, als je kijkt naar het begin van het seizoen en iets verder op het seizoen, begin van het seizoen. Dat toont dat onderzoek uit van het ministerie van LNV aan. Begin van het seizoen hebben de kuikens gewoon veel meer kans dan een maand later. Ja. Ik woon zelf in een agrarisch gebied. Maar jou zei ze dus echt... Mag nog even toevoegen? Je kunt toch pas iets aantonen als je het minstens 5, 6 jaar nadien hebt. Dan pas zie je wat de invloeden binnen op de stand van de lip. Heel mooi voorbeeld. Net ziek je. De invloed van de lip. Wij hebben onder oren praten wij over dus nooiswargers. Dat binnen 5000 in Friesland. Als je in de rest van Nederland zegt, binnen het nog honderden. Wij hebben hier een zusterorganisatie, Van Ellis. Die hier voor een periode waarom hier ze 1100 nooiswargers. Toen mochten nog zacht het ziekje is gebeurd. Inmiddels hebben ze minder dan 200 nooiswargers die het veld ingaan dus om de gruivel. Het is voor wat hoort wat. Voor wat dus hoort de liefde is niet onvoorwaardelijk voor de lip. Het is net alleen nog voor wat hoort wat. Het is ik maar de paplepel injoenen, mijn huid, mijn paak, het veld in. Leren om te Het is heel romantisch, maar de vraag is op dit moment net meer romantisch. De vraag is dat het door liphuisziekingen nou wel degelijk net alleen nog romantisch, maar het is ik noodzaak om een nooit zwart wand te kennen. Als je net meer een ooi vinden kent, net meer naast vinden kent, omdat je nooit in het veld komen, dan ken ik niet nooit zwart wand. En dan gaat die hele nooit zwart, ben ik bang. In Friesland, heel goed achterin. Nou, het wordt nou zijn, het wordt traditie valt. Nou, ik wou nog even op 2 dingen reageren. 1, ik woon zelf in een agrarische omgeving. Ik woon aan de Ruilverkavelingsweg, midden tussen de melkveehouders. En er is zelfs met de verrekijker in de verste verte geen kieviet meer te zien. Dat is 1. Dan wordt er niet zacht, hè? Ik bedoel, dat er geen lip meer nee, dat klopt wel. Hier niet, maar daar wel. 1, je ziet, als je kijkt naar de melkveehouderij, zodra het maar even kan, dan gaan ze met trekkers het land op om de zaak te bemesten. En kort daarna alweer de eerste snee. Met andere woorden, ik geloof in dat rapport uit 2008 waarin staat hoe eerder die kuikens tot wasdom komen en uit kunnen vliegen, hoe meer kans van slagen. Ja. Nou, dat is duidelijk. Daar komen we net dichterbij. Ook. Nog even over de traditie. Want je hebt een traditie onhellen. Van mijn huid is zo'n lekker het loon in.
je hebt het droppen en je hebt ondacht gekregen. Nou, dat is heel wat voor die naïs ter sprake. Dat gebeurt meestal net. Het is landelijk gevolg. Maar er volgt vervolgens net een hele house mooi burgemeester die zegt, ja, die van Klaveren het gelijk, ik doe het ook. Nee, maar het is Ben ook je weer geen... teleurgesteld hoor? Nee, het is voor mij geen doel geweest om alle collega-burgemeesters mee te krijgen in mijn ambitie of mijn mening. Maar de provincie dan? Ik stop ermee. Nee, maar u stelt mij een vraag. Het is nu, het staat op de kaart zou je kunnen zeggen. Ik heb een steen in de vijver gegooid. Er ontstaat nu discussie. En ik ben ook niet degene die gaat over het wel of niet vergunnen aan de Bond van Friese Vogelwachten. Om te mogen zoeken voor een periode van, zoals dat nu geldt, een periode van 3 jaar. Het College van Gedeputeerde Staten heeft een overeenkomst gesloten met de Bond van Friese Vogelwachten. Ja. Die overeenkomst die loopt eind van dit jaar af. Er moet dus een nieuwe overeenkomst gesloten worden. En het podium om over dit onderwerp verder te spreken, dat is wat mij betreft Provinciale Staten. Ja. Nou zou de commissaris van de Koning, die zei het, skier me nog van die discussie. Sterkt dat jou? Wij kennen dus nog van de discussie. En wie hield het een Ronenstad-discussie? De vereniging Faunabeheer, wat meestal uit de Ronenstad, die dus ieder op ieder aanvallen, hield dit maar weer processen, hield dit maar weer naar de rug, dat hield maar weer in Hegenberoep. Alleen wat het slimste nou is, dat verwacht je net van iemand uit de eigen kring. Verwacht je net van een burgemeester die het zelf onderdeel is van de traditie, een ceremoniële taak heeft in ontvangst nemen van het Liphaai, en dat die dan de aanval in januari zal docht op het Liphaai zieken. Nou, het heeft nergens van. De raad veroordeeld. De raad veroordeeld. Ja, Klaveren? Ja, mag ik? Ja, het is geen randstedelijke discussie. De discussie wordt in Friesland ook gevoerd. Er is altijd een koppeling gelegd tussen het zoeken naar eieren en vervolgens het leveren van nazorg. Ik heb me breed georiënteerd. Het is niet van vandaag of morgen ontstaan. Ik ben met het onderwerp meer dan een half jaar bezig geweest, met deze en gene gesproken. Er zijn inmiddels heel veel mensen die traditioneel eierzoekers waren en die daar al lang mee gestopt zijn, maar nog wel de nazorg willen verrichten. Correct. Wij hebben het al, is binnen 10%. En de discussie is binnen jullie bond ook actueel. Vogelwacht afdeling Grauw heeft een statement afgegeven. Dat hebben ze trouwens vorig jaar al gedaan. Als ik Friesland breed bekijk, dan is in 2010 al het besluit genomen door het Friese hier, ook niet een kleine organisatie, ook 35.000 leden, om te zeggen, binnen ons of op het grondgebied worden er geen eieren meer gezocht. Dus de discussie is al lang niet randstedelijk. Het is een Friese discussie geworden. Ja. En daar hoort het ook thuis. Ik moet afsluiten, Jo krijgt het laatste woord, want we moeten toch wat buiken komen. Maar de speelt waans die ik nog een heel verhaal in Raad van State doet dan nog een uitspraak over het verlengen eventueel van de vergunning van de provincie. Komt dit nog bij elkaar? Ik sta altijd niet op voor discussie, de BVW staat altijd niet op voor discussie, maar ik rouw het instemt met ons nieuwe beleidsplan Flint hier, werd het Liphaai zelfs heel duidelijk benoemd wordt en werd wij bezieken en dan ben we druk met de anders BVW om het zelfs naar de toekomst vers te lezen als werelderfgoed, zeg maar het cultureel werelderfgoed staat op de UNESCO-list. En als we dat voor elkaar krijgen, dan hopen we dat we de discussie dat die minder wordt. Want het is een discussie, dit net over feiten, het is een discussie, maar een stukje emotie, dat mooi, maar als je nou naar de feiten. En dan hebben wij als BFW en US 4000 naaiszwargers hebben een positief effect op een leer en net een nadelige effect. En dat moet eens een keer, ja, het is jammer dat die discussie heel in werk opsteekt. Oké, ik mag helaas Ik ga graag naar de uitzending nog verder met hem in gesprek. Jo hebben een steen smieten in de vierwer en we zullen zien of het een grote wegen nou nog het losmaakt of dat het een rinkeltje wordt. We zullen het wel. Ja, we gaan verder met het programma, want we hebben nog volle meer. We hebben het ook over theater begeleid, want deze week komt theater mooi Nijstik. Dat heet Brekber. En dat speelt hem af tussen de borden en het deelwoord van het museum het Prinsessenhof in Ljouwert. En biedt zich bij de taaldienst van het stuk en gong ook bij een tal van Samlersdel. En de centrale vraag die wij stellen is, wat is nou de betuning van het sammeljen? De directeur van het Rijksmuseum had Jerk Delles, die moet stomme graag gaan. Ik zeg toen zijn eigen, hij kwam er eens keer dagelijks op dat woord af. Maar ik word net kwijt verzeld. Het is een van de belangrijkste stukken uit mijn collectie. Wat kost het zo'n bord? Nou ja, ik zeg toch dat het net de keer is. En als het op een veiling kan? Wat maakt het uit? Het gaat erom of het begeerlijk is. Prins Bernhard, die verzamelen olifanten. In allerhande soorten maten. En deze komt uit de collectie van onze prins. Ik denk dat in elk beest wel wat libbert van sammeling. Dat je ook beslist.
Soms is de begeerte zo groot, dan doe je dat wel. Dan denk je van, nou, dan kan mij dat niks schelen. Dit zijn de tegels die ik in 1969 oproef. Ik heb in 1969 heb ik mijn eerste tegels gevonden. En ik heb zo'n dit eigenlijk nooit weer echt oors met oren dingen als mij hier werken met tegels aan de gang best. Eigenlijk is het al heel gauw al een verslaving van als die ene scherp die ene wieken voelst, dan stikt de dring om de orenwieken om die oren scherp te vinden. Om dat compleet te matchen. En dat is nooit verroering. Dat heb wel en die vreugde even van ik heb het, dat speelt een rol. Het houdt nooit op. Nee, de Hermitage in Amsterdam met het tentoonstelling van Tsaar Peter de Grote. Er werd een tegelwand gereconstrueerd zoals die ook in het Menshikov-paleis in Sint-Petersburg aanwezig is. En daar hebben ze tegels van mij voor gebruikt. Je leert ik te zien in de rin van de tijd. Maar oren eigen als in steeds met zien je ervoor. Neeltje heeft mij altijd heel veel gestimuleerd in dit soort dingen. Ja. Ik heb misschien al wel verteld, toen ik het zin kwam, hier zei dat tegels zingen. Nou, dat we dus voor die kar wil heel gauw maken. Maar ze had een volle beter gevoel voor wat mooi is. Dat had ze beter dan ik het heb. En ik ben fanatiek genoeg om zo volle mogelijk tegels bij elkaar te krijgen. Als je dat beide doet, dan kun je koos begeerte, laat me samen zeggen, ik begrijp het. We kennen wel mensen dat een man of een vrouw zegt van, hij vindt er niks aan, dus. Die beperken hun natuurlijk om de vrede te bewaren. Stel je voor dat ik Sint-Nachtbroedlijn hier, ik geniet hier volle meer van dan van Sinten. Het heeft mijn leven zeker volle spannender maken. Je moet er wel te jaren maar het leuk vinden. Net hier liet Samara wordt iets in hand vallen. Behalve als bang bent dat het gebeurt. 50.000. Wat? Dat is het burg. Altijd spannend. Ja, ben je ook benieuwd naar de vaststelling Brekbaar in het Prinsessenhof? Nou, like ons dan even op Facebook. Want wij verloten deze week 2 keer 2 kaartjes onder uw likers van de pagina. Oh, rennen, gauw naar huis, een akelige heks. Oh, voort. Rob Bibbeluut. En hij zet de sokken erin. Voortwijden. Ja man, je bent Jorgen van een lied primeur, want het fragment wie dit van de allernijste serie van Beer Boeloe. Het is ook een bijzondere serie, want de beer die al een heel soort generaties jongen ha, die hem opgroeit binnen, die wordt dit hier 20 jaar. En daarmee is Beer Boeloe naar de Fabeltjeskrant het langstrinnende bannenprogramma van Nederland. Het hele hier is een feest en wij zetten uiteindelijk in Bient, maar Helena krijg al drokte je en ik denk dat het een soort inspiratie is over misschien wel een lip in Beer Boeloe. We nemen daar de hele tijd de geestelijk mem van Beer Boeloe. Ja, dat is misschien wel te pad, mem. De beer zelf net een mem. Nee. Maar viel Boeloe als een band? Nou, elk creatief product is natuurlijk een soort van... dat wordt op een bepaalde manier geboren. En in die zin is het natuurlijk best een eer dat ze een geestelijke mem nemen. En je moet toch wat zeggen. Wat best oors? Ja, nee, maar dat zei dus in Juwet zeer ik een fragment. Dat zei van ja, toch Beer Boeloe ben ik wel verboen, maar... Nou, de vrouw die ik net ja, op die manier. Dat is zoals van nooit de band daar. Ja, het is ook een verbinding met het bandelijke stuk. Inderdaad. Ik bedoel, ik denk dat als ik dat net hoor, dan niet misschien op een andere manier zocht. Maar ja, het lijkt wel verbinding, ja. Ja. Nou, de best altijd een druk waan, maar hele oren dingen. De best kunstenares, tekenaar. Maar het op een bijzondere wijze best om je Beer Boeloe gewoon in... Ja, de keuken, hè? En wij even bij die West. En het volgende fragment liet zien hoe het werkt. Ja. Zit er voor die een diepere laag in Beer Boeloe? Ja. Nou, dat komt ik omdat er in mij een diepere laag zit. Ja, ik wil heel graag dat erin zit. Nou bist je net alleen nog kunstenaar. Ze stik in de... hoe maak ik het zeggen? Druïde, zeg ik. Ja, nou ja. Ik ben altijd een heel spiritueel
engageerd mens was. Dus op een bepaald moment zie je daar ook een paard in. Als je dat in een verhaal wil, waarom? Want ik heb altijd verhalen die troentjes maatje en oer thema's gaan die die toch wel levensthema's binnen. Ik al is het nog maar saal iets, ik al liet ik het heel lieds en bescheiden zien. Want je moet het natuurlijk wel leuk houden. Maar ja, en ik heksen en saai. En er komt vooral draken. En ik bedoel, dat soort dingen, dat zit altijd in de verhaal. Als je een kreeg die heks voorbij komt, dat is wel een thema, hè? Want dan bist Njongerdastekens, bist ik druïde. Ja. Wat gaat dat in? Dat is dreig om heel kwaad uit te lezen, maar de spiritualiteit verbinden onder de natuur. Waarom zijn in de natuur is daarin eigenlijk een leidmotief. En druïden ben natuurlijk meestal bekend van Panoramix uit Asterix en Obelix. Dat is toch diegene die de hele tijd in die pot om zit erin? En dat komt omdat wij de druïden vooral kennen van de verhalen van de Romeinen. Ja. Die maken, de druïden broeken geen schrift, dus de Romeinen maken aantekeningen. En daar hebben wij materiaal uit herkennen wat verduidelijkt hoe ze heel waarschijnlijk eruit zeggen, wat ze zich met waande houden. Maar Bebulu, daar zit dus, komt dus ook heksen bij. Hoe verhoudt hem dat? Nou ja, je kan eigenlijk nooit om jezelf heen als je schreeuwen. Dus op een bepaald moment, als je bepaalde dingen bij de kop hebt, dan komen die ook weer om in je verhalen. En ik vind het altijd heel leuk om dat mogelijk te maken. Ja, net alles kind. Maar heksen zijn altijd leuk. Ja, zeker voor Ben. Ja, laten we eerlijk wezen. Bebulu is voor de band, voor vrij jonge band, leuk om te zien. Maar ja, daar was het dus ook een heel soort van die zelf in kwijt. Ken dat dan? Ja, maar je scrul. Het staatje zal eens een keer van, ik hou helemaal net van band. Toen moest ik wel vreselijk lachen. Ik vind band wel leuk, maar ik kon mij iets voorstellen bij waarom, wat hij eigenlijk zissen wil. Hij maakt het, alles wat hij maakt, doet in de eerste instantie van hijzelf. En ik zit dus ook heel vaak gewoon te gieren van de laag achter het tekenbord. Als ik iets betocht ha en ik zet dat in scène en de stemmen beginnen eigenlijk te vertellen wat ze zeggen zullen, dan heb ik er een hele soort willen van. En natuurlijk is het hartstikke leuk om. Maar is dat dan bedoeld dat het volwassenen ook leuk wezen moet dus? Hoe bedoel je? Nou, maar dat voor volwassenen ook leuk wezen. Ik vind het leuk. Het is automatisch, denk ik, voor volwassenen leuk, omdat ik net geforceerd bezig ben om band te vermaken. Ik bedoel, als je een opdracht krijgt om die binnen bepaalde kaders te houden, dan wordt het al een stuk saaier. Terwijl bij Bebulu heb ik altijd de vrije hoorn houden. Dus er komt van alle handen gein in die misschien de band omgiet, maar dan pakt die of die volwassenen. Nou je zit een fan dus. Ja. Ik vind het, om te beginnen vind ik het heel knap dat met slechts een paar platen een heel verhaal opgebouwd kan worden. En ik ben helemaal enthousiast over de stem van Fije van der Meer. Ik vind dat zoiets fantastisch. Ja. Nou, die naam, mooi dat je die naam even neemt. Want Fije, dat is natuurlijk, je binnen een twee-eenheid is. Hij kiest het wel zezen. Op dit gebied wel, ja. De regisseur en de stem zat je krekel zijn. En hij kwam ook nog even te zien bij de opnames. Ja, heel leuk. Hey, Bebulu, wat gaat weekend nou weer maken? Ja, nou, dat weet ik net zeker. Ik weet eigenlijk net wat ik daarvan vinden mag. Zo zult het nog even zeggen, denk ik. Ja, dat gek hoor, ja. En die vindt het helemaal niks, maar je doet het net te zeggen. Je blieft je zuur wel stijl. Nee. Je krijgt een soort huwelijk, hè? Dat is het ook zo. Dat ik in het oors. Je vreemd om je, hè? Ja, maar dat vind ik klassiek. Dat dan de vrouw aan. Ja, precies. Ik ben nog een doos is er als een lama goed zak. Nou, ja. Wat is Bebulu voor die, Fije? Ja, ik ken Marcus Tom Scroll als een band. Het is een band van mij. Het is mijn alter ego, zoek ik gasten te kennen. Ik ben er vanaf het begin gewoon grutsk geweest. Ik vond het fantastisch om te doen. En de gearworking together vind ik altijd heel bijzonder, omdat we hoeven bijna niks te lezen. We zitten eigenlijk zonder wat zit op dezelfde golflengte. En dat maakt het heel bijzonder. En, dus het is heel bijzonder voor mij. Maar dat ben al je bij. Je kreeg die indruk, doe ik het filmpje zeggen, ruw materiaal, dat kon wel een beetje in stijl wezen, klopt dat? Ja. Is het zo'n gearworking? Nou, als het goed is, dan is het zo'n gearworking. Ik denk dat het heel belangrijk is dat als je ook creatief iets te jaren maatje, dat de chemie dan klopt. En dat weet elke niet volgens mij die op die manier beziekt om maar in te jaren iets te maken. En als het dan net klopt,
dan wordt het eigenlijk nooit echt leuk. Maar zou het van je net als van, nou, dit is te ingewikkeld? Of Ja, we hebben eens op met die discussie. heksen? Nou, nee, dat zou het net. Maar hij vindt, ik denk dat hij er net zo volle van begrijpt, om eerlijk te zijn. Oh, nee. Hoezo net? Nou ja, ik bedoel, het is correct als wat ik wil vertellen over Beerboeloe. Maar dat schilderij van Beerboeloe snapt niks van dat hele schilderij, maar hij houdt van Wieke. Wie bedenkt nou de teksten? Dat doe je. Maar nooit samen? Nee, maar ik liet hem wel de vrijheid om onpassingjes. Ja, nou ja, hij past. Nou, ik hoor het wel. Hij mag niet te veel doen. Nee, maar als het net bekt, dan mag je dat. Daar gaan we net over in discussie. Daar heb ik helemaal geen behoefte aan. Ja. Nee, want hij moet het zezen kennen en hij maakt de regie. Dus ja, dan moet ik een beetje vrij wezen. Hoor. Ja, en dat is al lang al, 20 jaar. Ja. Heb je er op een gegeven moment net eens een keer nog van? Nou, je bent toch echt nooit echt flauw? Nee. Die doe je toch echt net voort? Dus ik bedoel, sabotage het een beetje. Okay. Dus het is een deel van je leven. Er komt dus nog een heel soort om. Wat mij betreft wel. Zeg eens even wat er achter die omkomt. Vind je het goed? Even bedankt voor 20 jaar bij Boel. Zo'n 100 afleveringen. Nou, maar zag wel creativiteit en originaliteit. Als je dat kent, dan ben je heel groot. Nou, dank je wel. Ja, voor de mensen die net weten, dit is dus Vrijen van der Meer. Samen, ja, oké. Prachtig. Nou, een groot applaus voor je. Hartstikke mooi, Vrijen. Hartstikke mooi. Gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Precies. Hartelijk dank. Die blom verdijn mooi. Ja, nee, dat hoeft niet. Maar ik vind het gewoon fantastisch dat het zijn mijn kind. Prachtig. Maar Vrijen, zo zou ik rekenen, dat begrijpt de helft van het niet van die tekeningen. Ik maak er heel bot mijn best voor. Maar dat dropt ik al weer een eigen creativiteit op en dan denk ik, dat was het. Maar daar zit wel eens even hadden we een werk van. Okay. Maar dat maakt het leuk en het hartelijk spannend. Ja. Jongens, tegen dank alweer, want de uitsturing zit erop. Morgen is de naaste Beerboeloe aflevering te zien. En wat wel aardig is, we hebben even op onze Facebook-site heb ik de allereerste Beerboeloe set. Dus Sjeug die even bij, dan een keer even vergelijken. Nou ja, misschien zit er wel een heel soort verschil tussen. 6 weken lang, na je aflevering. 6 weken lang na je aflevering. Maar ik even zeggen, 34 stuks Beerboeloe, krijg wat van size en bezig te zien. Dus nou bient. Ja, dit weer bient. Morgen ben we er weer. En ik wens je een hele mooie jongen verder. Well, it's Saturday night and I just got paid.